Hier. Nee, ik kocht op de televisie. Handbal. Zin. Ja, hè. Oh ja. De hoen had er nog toon. Nou, reken maar. Hij is al wat uitbaten trouwens, hè? Ja? Ja. Ja. Maar het is ideaal daar, hè? Protte hoen, protte. Ja, protte romte voor hem. Dus. Je gaat aardig lang snoer erbij. Ja, dan kan ik hem. Dan heeft er even wat romte en dan. Ja, dan kan ik hem wat horen. Ja. Even mijn pellen daarheen. De spellen? Dit is pellen. 6-7 dagen, jongen. Want waar ben je zelf? Ontzerk. Ah, dat is wel mooi in de buurt. Ja, ja. Ja, het is maar een kilometer of zo aan 8 hierheen en dan. Dan. Hij wie niet wat toch zijn, joh. Ja, maar hij zat altijd bij wat nice. Wat had er in de gaten? Ja, Wat shut er? ja, dat weet ik net. Maar hij vindt van alles, jongen. Hij zit alles. Ja. Zo, dan zit er die honden verderop. Maar Pel is wel sterk. Oh, hij hartstikke sterk. Hij is ja, juist is het draaien worden. Hij nog even viert. Ja, wat dacht. Extra bonkje, hè? Extra bonkje. Ja. Pellen. Ja. Hoi, hoi. Mijn vrouw zit apart op krachttraining om hem te horen kennen. Maar zitten jou ook op krachttraining dan? Nou, Van wat mij hem. Mij. Mij hem. Ja. Oh, jongen. Maar goed, ik ga naar huis. Want ken je nog? Nou. Jo, had hem nog Ja. niet op. Ja, hij kan je wel de hele dag bloeien. Nou, Of ik het daar nog op ja, zetten. ontzettend. Beste. Hoi.